Vandaag een gedicht over eenzaamheid en stress. Ja, eenzaamheid en stress zijn voor mensen soms voldoende redenen om afscheid te nemen van het leven. De omgeving heeft het niet in de gaten, familie, vrienden hebben geen aandacht voor jou en hebben zo hun eigen beslommeringen. Ja, en op dit moment is de politiek aan het nadenken over doodswensen van mensen en of ze dat willen toestaan. De vraag blijft natuurlijk altijd, wat is de oorzaak van die doodswens? En daar zul je altijd eerst achter moeten komen alvorens je zo'n dramatische beslissing zou moeten nemen. Nou, het gedicht dat ik heb gemaakt gaat over een fictief persoon die het leven niet meer ziet zitten. Het gaat niet over mijzelf, laat ik dat vooropstellen. Daarom is het goed als we meer sociale controle zouden accepteren en zo nu en dan wat aandacht besteden aan onze familie, vrienden, kennissen, eenzame ouderen of buren. Het gedicht gaat als volgt. Eenzaamheid en stress. Daar sta je dan, zo'n moederziel alleen. Geen baan, geen vrouw. Waar moet je in godsnaam heen? Je denkt aan vroeger en hoe het ooit is geweest. Je grijnst, je hersenen vieren heel eventjes weer feest. Heel even geen zorgen aan je kop. Maar helpt zo'n moment jou er weer bovenop. Want even later komen de frustraties snel weer terug. En daar sta je plots op de reling van die hoge brug. Je hoort geluiden van mensen die roepen en die schreeuwen. Het zijn maar seconden, maar het lijken nu wel eeuwen. Een windvlaag doet je wankelen op je benen. Je valt en vliegt. Een klap en al je zorgen zijn verdwenen. Jouw omgeving had er nooit iets van meegekregen. Soms heb je geluk, maar soms valt het leven iemand erg tegen. Eenzaamheid en stress, hoe ga je daarmee om? Je denkt alleen maar, oh, was die dag maar om. Wie bepaalt wanneer jouw tijd is gekomen? Als zo'n doodswens continu voorkomt in jouw dromen. De politiek gaat zich daar nu over ontfermen. Maar wie zijn ze nu feitelijk aan het beschermen? Zolang de oorzaak van jouw problemen niet wordt weggenomen, zullen die vervelende dromen niet kunnen worden voorkomen. Dat was het gedicht. Thank you.